uit de oude doos. Stoken met Pyropiet in Germany. We zijn op pad met Pyropiet. Die gaat ons laten zien dat zelfmaak hartstikke veilig is. Dus we zijn uitgenodigd om een avondje mee te gaan. Dit is LVT live op locatie. Dus eventjes kijken wat hij allemaal heeft. Dit is een 2-inch balshell met Silverwave Stars. De buis is niet zelf gemaakt, die heeft hij zelf gekocht. Kijk wat hij nog allemaal heeft. Nog een losse shell. Nog een losse shell. Zo zie je maar dat een verbod niet zou helpen op vuurwerk, maar mensen gaan het toch zelf maken. Het ziet er wel professioneel uit hoor. Dit is een 2-inch kelshell met 4 losse slits erin. En veel stars erbij. En een 3-inch balshell met Chrysanthemum 8 of iets. Ga lekker stoken. We hebben hier nog een 200 gram staan met de Blue Flash. Dus is veiliger dan normaal flash. Schijn je gewoon de brand te kunnen steken. En dan ontploft alleen onder druk. Dus ben benieuwd. We gaan het zien. Is het sier of effect? Sier. En terug, kom maar af van. Weet je nou? Ding om hier. Oh!